We zijn vandaag bij een plek die zijn oorsprong te danken heeft aan de Olympische Winterspelen van 1964. Namelijk het skigebied Aksame Litsum. We gaan eens kijken of we wat van deze Olympische roots kunnen ontdekken. Vanwege de Olympische oorsprong is Aksame Litsum niet echt een skidorp. Het is meer een skistation. Er zijn verschillende hotels gebouwd waar de Olympische sporters verbleven. Dat zie je bijvoorbeeld terug aan Hotel Olympia hier achter mij. Aksame Litsum is goed bereikbaar vanaf Innsbruck. Zowel per bus als per auto kun je hier uitstekend komen. Wanneer je het Olympiatreintje vanuit het dal hebt gepakt, is het echt een aanrader om te komen genieten van het uitzicht bij het panoramarestaurant bovenop de berg. Geloof je het niet? Kijk zelf maar. Wanneer je dan in dit gebied bent, vergeet dan vooral niet piste 3 te doen. Dat is namelijk de Olympische reuzenslalom. Dit is een prachtige steile afdaling met een mooi uitzicht en een bijzondere historie. Wanneer je op windsport rondom Innsbruck gaat, is het echt aan te raden om een Olympia Skiveld Skipass te nemen. Daarmee krijg je namelijk toegang tot de verschillende skigebieden rondom Innsbruck, waar Aksame Litsum er één van is. Aksame Litsum is echt wel een mooi skigebied. Vanaf de berg heb je een prachtig uitzicht over het dal en over Innsbruck. Daarnaast zijn de pistes erg uitdagend. Neem daarbij het feit dat er geen massa's mensen op afkomen en een rijke historie door de Olympische Spelen, zorgt ervoor dat je hier prachtig kan wintersporten.